Goejoen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En dus gast van Joen is Michiel Schrier, hij is deputaire. En we praten over de gaswinning bij Ternat. Haast elke keer is geen gaswinning, maar toch kennen we net zonder. Dat is de spagaat dat nou ook Ternat in zit. De NAM wil daar naar gasziekje, de gemeente en de provincie binnen erop tjen, maar keren kennen ze het net, want het Riek had het van het sissen. En zo zit verantwoordelijk deputaire Michiel Schrier met een probleem. Michiel Schrier, welkom in het Politbureau. Ja, je zit er maar een probleem, zeggen wij. Hoe dreig is het voor jou om mooi te werken met het Riek? Wil je eigenlijk geen gaswinning binnen? Nou kijk, wij werken mee aan het omgevingsproces. En voor de provincie is dan nog niet de uitkomst van het omgevingsproces dat er ook gas wordt gewonnen. Dus die standpunten die brengen we in ieder geval nu in. En daarnaast willen wij ook als provincie en ik als bestuurder willen wij opkomen voor de belangen van onze inwoners. En de mensen maken zich zorgen, zoals we net ook al in het filmpje zagen. Ja, benemen we dat inderdaad de spagaat van Ternat. Je bent tjen, de gemeente is tjen, de bewoners zijn al tjen. En toch lijkt het erop dat het terug gaat. Nou, ik denk dat dit een pilot is en daar hebben zowel het ministerie als de NAM zich die doen eraan mee. En volgens mij staat nog niet op voorhand al vast wat de uitkomst van dat proces zal zijn. Dus het voel ik nog eens zo wijze kennen dat die gaswinning net terug gaat? Nou, naast het omgevingsproces loopt nog steeds de Rijkscoördinatieregeling ook. En dat is de wettelijke lijn die ze moeten lopen om die gaswinning te gaan doen. Mm-hmm. Maar ja, ze hebben zich wel voor dit proces ingezet. Dus ik zou het raar vinden als ze niet zouden luisteren naar de uitkomst van het proces. Wat zou er dan gebeuren met het Riek, de NAM zeggen, we zorgen er toch van nou? Nou, dus, we zijn nu bezig met de mensen uit het gebied worden gehoord. En de organisaties die ook in het gebied werkzaam zijn, die worden gehoord. Nou, wat vinden jullie van de gaswinning? En zouden jullie eventueel daaraan mee willen werken of niet? Daarnaast is er straks ook een nut- en noodzaakdiscussie van hebben wij deze gaswinning nog nodig? Het ministerie die heeft daar een bepaalde opvatting over, maar ze heette vroeger het ministerie van Economische Zaken. En tegenwoordig heet het ministerie van Economische Zaken en Klimaat. En ook in het regeerakkoord staan grote woorden over de omslag die wij moeten maken naar een duurzame samenleving. Ja, en in mijn ogen past de gaswinning daar niet direct binnen. Dus toen je als provincie, ze kennen Liekers in Green gebeurt, wij rennen voorop in dat protest en wij mobiliseren natuurlijk die tjestaan. In deze van om gaswinning. Nou, kijk, die weerstand die komt meestal uit groepen van de bevolking. En ik ben bestuurder van deze provincie. En vanuit die rol probeer ik op te komen voor alle belangen van alle inwoners. En Green is wel. Ja, dat is natuurlijk wel gek. Is wel actief. Ja. Ja, maar de commissaris Paas die neemt het voortouw de gevolgen van de gaswinning. De gevolgen van de gaswinning. En daar kom ik ook voor op. En daar zijn we ook samen met de gemeente met een manifest richting Den Haag geweest. Om juist ervoor te zorgen dat die omkering van de bewijslast, nulmetingen, maar ook de lust-en-lasten discussie, dat dat ook voor Friesland goed geregeld wordt. Maar moet je net volle voorlijniger worden richting de NAM en zeggen ze, wat er in Greensland gebeurd is, dat willen we hier net. In Greensland komt de koning op Koningsdag beziet om te zien hoe goed het te scheren is. Dat willen wij zien natuurlijk net in internaten om jou heen. Nee, maar daarin zijn Groningen en de situatie in Friesland zijn wel verschillend. Hè? In Groningen hebben ze een hele grote gasspil bij Slochteren die echt zorgt voor aardbevingen. En gelukkig... Ja, maar dat wordt je internaat voorspeld. Het risico is heel laag op aardbevingen en die zijn ook kleiner in kracht. En daar zijn verschillende onderzoeken ook voor geweest. Maar mensen maken zich daar wel zorgen om. Ja. En daar moet je wel wat mee doen. Maar onderschat je die zwaarheid? Ik denk dat niemand die zorgen onderschat. En volgens mij moet je ook richting het ministerie en richting de NAM erop dringen dat ze die zorgen van die mensen wegnemen. En dat kan bijvoorbeeld met nulmetingen, maar ook met een goed schadeprotocol. Dat mensen, als er iets aan hun huis markeert na de gaswinning, dat gewoon netjes wordt opgelost. Skeerprotocol is één ding. Maar als er gas wordt uit die Waadzee scheven omboren, dan moet er natuurlijk ook andere dingen zien hoe de bevolking staan. Ze moeten ook voordelen hebben. Wat is voor jou een voordeel? Want kraaltjes en spiegeltjes, zonnepaneeltjes op dwarshuizen is natuurlijk veel te min. Nee, maar daarom ga ik ook richting het ministerie met een aantal andere gemeenten, ook in Friesland, maar ook op andere plekken in Nederland, waar ook kleine gasvelden zijn. En wij willen juist dat het gewoon structureler wordt aangepakt
hoe het ministerie ermee omgaat. En dat bij wat ieder winningsplan dit goed wordt meegenomen. Wat zou voor jou voldoende wezen dat je zegt van nou, we bent zien die gaswinning als provincie en als gemeente. Maar als dit er zien oorstiert, dan maken we het dan met wan. Het maximaal eruit halen. Wat is dat voor jou? Nou, het is in ieder geval dat de zorgen die mensen hebben over de gaswinning, dat daar goed antwoord op komt. En dat NAM en EZ ook, het ministerie ook zeggen van ja, dat is in het verleden niet goed gegaan. Dat gaan we nu anders doen. En dat ze ook laten zien hoe ze dat op een andere manier gaan doen. Je zit hier als bestuurder. Toch ben je ook SP'er. SP zou het eigenlijk van actie vieren. Hè? Als het net zo komt dat wij het graag hebben willen. Hoe zit jou hier als SP'er? Had je nou de persoon Michiel Schrier? Ik ben bestuurder van de provincie. Hè? Jawel, maar ben ik SP'er en ik ben persoon Michiel Schrier. Als je kijkt hoe wij dat doen, wij zijn ook met de Schelling, met Ameland, Schiermonnikoog bedoel ik, zijn wij ook richting Den Haag geweest. Ik als bestuurder persoonlijk. Dus ook als mensen in actie komen, dan ondersteunen wij dat als provincie. Maar het woord je toch in het lief om dat jou als SP'er, want dat ben je natuurlijk zorgen dat er in jouw provincie, wat je bestuurder van binnen, ASUS naar gas wordt. Wil de provincie dat het wil, de gemeente wil het, de bewoners willen het net. Dat maakt het je toch zeer van als SP'er? Ja, dat doet mij ook zeer. En daarom heb ik ook die contacten met het ministerie en met de NAM om ervoor te zorgen dat zij er ook naar luisteren en dat zij. Maar hoe doe je dat dan? Hoe ga je daarmee om het toch van jou acceptabel te krijgen? Nou, dat is gewoon. Ik weet nu in ieder geval, deze minister is iets toeschikkelijker dan de vorige. Dus dan de heer Kamp. En ik hoop wel dat nou, hij neemt het in ieder geval serieus. Je hebt gezien dat hij het in Groningen serieus neemt. Ja, Wiebes die vind je ook beter als Kamp in dat opzicht. Nou ja, we moeten nog kijken. De woorden waren er, maar wat de daden zullen worden, dat moeten we nog zien. Ik weet ook dat die april, mei komt hij ook met een brief over de kleine gasvelden naar de Tweede Kamer toe. Liekers dat van Tenaat? Ja, dus, maar dan in groter gezien natuurlijk, voor alle kleine gasvelden. En dan moeten we kijken van wat levert het op, al die druk die wij op Den Haag zetten, wat levert dat op? Ja. Jonas Bien komt in Dokkum, want dat vind ik nog wel even interessant. Je generaties hinnen natuurlijk. Wat zullen de mensen daar verteld worden? Zo eerst internaat was, maar dat kon. Het is nou in Dokkum. Wat wordt de mensen jong verteld eigenlijk? Nou, er is een projectorganisatie die regelt dit, de gemeente. Ja. En die heeft nou een aantal gesprekken gehad met bewoners in het gebied en ook met organisaties die in het gebied werkzaam zijn. En vanavond gaan zij vertellen van de eerste oogst die zij dan hebben gekregen. Wat cruciaal is dat draagvlak, hè? Cruciaal is het draagvlak. Ja, ik weet alles net er ook in. Ja, het draagvlak is cruciaal. Maar daarnaast ook en de nut- en noodzaakdiscussie die straks ook gaat komen. Maar dat draagvlak is er dus net, hè? Dat is wel onder Waardvereniging, Friesland Milieufederatie, die zegt eigenlijk al van ja, het besluit staat eigenlijk al vast. Wij willen hier helemaal niet aan mooi doen. Wij binnen dus Jonik net. Nee, maar vind je dat net slim? Nee, maar ik snap dat vanuit hun wel. Ze hebben een andere rol en zij zitten gewoon. Maar is er mis de kans? Is er mis de kans dat zij jong net mij praten? Nou, dat weet ik niet. Het zou mooi zijn als het wel hadden gedaan. Maar ik snap. Je snapt waarom dat ze net. Ik snap dat ze het niet doen. Ja. Maar ook zo'n weging van de Waddenzee die is natuurlijk wel ontzettend belangrijk. UNESCO, werelderfgoed. Hoe gaan we daarmee om? En wat verliezen wij als door die gaswinning wel negatieve effecten zijn op dus dat als gebied? provincie ben je nou eigenlijk al te trok hier. Zorgen mensen toch misschien wel als een beetje medeplichtigheid. En is actie vieren, eigenlijk is dat dan altijd net trok hier, die gaswinning, want jou hadden er nog rekening mee. Is dan actie vieren, dus volume kweken, een soort mensen die de stad op gaan met borden misschien wel. Is dat de enige mogelijkheid om die gaswinning te keren? Dat is een maatschappelijke druk inderdaad op het ministerie en op de NAM. Ja, okay. En dus hou je daar rekening mee of hoop je dat misschien stiekem ik? Ik hoop dat dit proces tot een verstandig besluit komt. En dat we zorgvuldig zijn op het werelderfgoed. En ook zorgvuldig omgaan met de zorgen die mensen hebben in het gebied. We zullen zien hoe dat jong rent. Laten wij eerst eens even zien hoe dus cartoonist Gerko van Beek zucht naar Michiel Schrier en de gaswinning bij Tenaar. Ja, ik heb de bril niet op. Dat weer de bril niet op. Nou, dan achter de helling maar eens even scan. Maar dongen jou en dongen de gaswinning. Ja. Hier, dank u wel voor je komst. Succes, Joen. En we willen vanzelf ook dit onderwerp en ik hoor onderwerpen dat jullie beschikbaar houden van het politiebureau. Prima. Oké. Dan zijn we hier deze aflevering van het politiebureau. We hebben een Nijweek, een man die vanzelfs werkt gewoon het iets. Bedankt voor het zien. Nog een hele noffe kiel.